Hallo, leuk dat je kijkt naar deze how-to met Tombow ABT Pro alcohol-based markers. Ik ga je laten zien hoe we deze mooie vrolijke kaart hebben gemaakt. Ik begin met vormen te tekenen met de waterbasis ABT Dual Brushes in het N15 zwart. En die ga ik inkleuren met de alcohol inktmarkers, de ABT Pro alcohol-based markers van Tombow. Ik begin met de rood tinten. En ik werk van donker naar licht toe. En ik ga over het algemeen twee keer over dezelfde kleur heen, zodat het mooi in elkaar overloopt. Dan ga ik de groentinten doen. Op dezelfde manier ook twee keer over elkaar binnen de lijntjes. En ik ga dezelfde vlakken in dezelfde kleur doen. En ik laat je straks in de bijschrijving, kun je de kleurnummers teruglezen die ik gebruikt heb. Dan de blauwtinten, ook dan werk ik van donker naar licht en ik doe twee keer over hetzelfde stukje, ook weer eerst van donker naar licht en dan nog een keer hetzelfde vlak van donker naar licht. Ik gebruik meestal drie tinten, behalve voor het gele kleine rondje heb ik twee tinten geel gebruikt. Maar voor de andere kleuren heb ik drie tinten bij elkaar gebruikt en dan krijg je het mooiste verloop van donker naar licht. Het papier wat ik gebruik is Claire Fontaine DCP papier. Dat neemt de alcohol inkt mooi op en het zorgt ook voor dat het goed met elkaar door kan lopen. Dus de eerste laag is eigenlijk om het papier te doordrinken en de tweede laag is om de overloop en het verloop mooi te krijgen van de kleuren. Dan ga ik de randen weer met de waterbasis inkt doen. Dit doe je om geen verloop te krijgen met de alcohol inkt, zodat het niet in elkaar overloopt. Daardoor ga je de omlijningen met zwart waterbasis inkt doen. En om de zwarte lijnen nog wat meer te accentueren gebruik ik een Posca witte marker en ik zet daar lijntjes en stipjes en accenten in het midden van de zwarte lijnen. Dan ga ik de randjes sponsen. Ik wil nog een mooie tekst erop met de make art van Darkroom Door en klaar is je kaart. Je kunt hem natuurlijk ook iets anders maken voor een 65-jarige verjaardag of iets dergelijks. Of gewoon voor een happy birthday met alleen maar cirkels. Hartstikke leuk, al die vrolijke kleuren. Ik ben toe aan iets vrolijks. Dankjewel.